In Word kunt u uw document weergeven in een van de 5 weergaven. Klik op de View-tab. Uiterst links ziet u verschillende documents views, waaronder print layout, fullscreen reading, web layout, outline en draft. Draft is de meest gebruikte weergave. U gebruikt Draft View om uw document snel te bewerken. Bij Outline wordt het document op hoofdlijnen gevormd. U kunt koppen weergeven zonder de tekst. Als u een kop verplaatst, beweegt de begeleidende tekst mee. Bij de Web Layout weergave krijgt u uw document te zien zoals het in een browser, bijvoorbeeld Internet Explorer, zou verschijnen. Fullscreen Reading formateert uw scherm om het lezen van uw document comfortabel te maken. De Print Layout toont het document zoals het eruit zal zien wanneer het wordt uitgeprint. Voor deze lessen gaan we gebruik maken van de Draft View. Voordat we verder gaan, zorg ervoor dat u zich in Draft View bevindt door te klikken op Draft in de View-tab. Wanneer de Draft-optie geselecteerd is, verschijnt het in een andere kleur. Bepaalde tekens, genaamd niet afdrukbare tekens, worden niet afgedrukt en worden niet weergegeven in uw afgedrukte document, maar hebben wel invloed op de inleiding van uw document. U kunt ervoor kiezen om deze tekens te hebben op het scherm terwijl u typt, of u kunt ervoor kiezen dat ze onzichtbaar blijven. Voor deze les is het handig om ervoor te kiezen om ze op het scherm te zien. Om niet afdrukbare tekens te weergeven, kies de Home-tab. Klik op het paragraaf-icoontje in de paragraafgroep om de niet afdrukbare tekens te weergeven of te verbergen. Als deze functie geactiveerd is, heeft het icoontje een andere kleur. Voer de volgende tekst in. Microsoft Office 2007 is de 12e editie van Microsoft Office die voor het bedrijfsleven al sinds 30 november 2006 beschikbaar was. Druk op Enter. Het standaardlettertype is in deze versie Calibri, terwijl bij de eerdere versies van Office Times New Roman en Arial de standaard waren. U merkt dat de tekens verschijnen. Er zijn vele methoden die u kunt gebruiken om taken uit te voeren bij het gebruik van Microsoft Word. Over het algemeen kiest u een optie door te klikken op een van de tabs op de ribben. U kunt echter ook gebruik maken van shortcuts. Bijvoorbeeld, als u de Ctrl-toets ingedrukt houdt, terwijl u B intoetst, activeert u de Make Bold functie. Als u nu typt, merkt u dat de letters vet gedrukt zijn. Om het te deactiveren, kunt u gebruik maken van dezelfde shortcut. Ctrl inhouden en vervolgens B indrukken. Als u weer typt, merkt u dat de bold-functie is gedeactiveerd. Het gebruik van een muis kan soms tijd in beslag nemen, waardoor men vaker gebruik maakt van shortcuts. Sla altijd uw werk op voordat u afsluit. Klik op de Microsoft Office knop. Er verschijnt een menu. Klik op Close. Dit kunt u vinden in de linker benedenhoek. Aan u wordt gevraagd als u wijzigingen in document 1 wilt opslaan. Als u uw wijzigingen wilt opslaan, klikt u op Yes. Zo niet, klikt u op No. Als u op Yes klikt, verschijnt het Save As dialoogvenster. Browse naar de folder waarin u uw Word-document wilt opslaan. Geef uw bestand een naam door les 1 in te typen in het veld Filename. Klik op Save. Word slaat uw bestand op en u kunt het programma nu met een gerust hart afsluiten.